We willen graag wat voor de jeugd van 8 tot 18 jaar betekenen. En we willen ze graag kennis maken met al je verschillende creatieve disciplines. En nu zitten we hier in een pand, het is nog een oude basisschool. Maar het zien je al lokaal en daar hebben we al je creatievelingen in op al je verschillende vlakken, van theater tot pottenbakken, beeldhouden. Alles hebben we hier. We willen dat graag met de jeugd ook delen. Dus we zijn, wat zo leuk zou het wezen dat we in de vakantie het gebouw openstellen en een stuk of 4, 5, 6 lokaal niet op een dag met jeugd van alles probeer je mij. Wat ze hier doen is, we zijn lekker met spekstien bezig. Dat is een hele zachte steensoort. Waar de trofiliën kun je daar heel mooi vorm in krijgen. En de ben mij hier dus daar even kennis mee maatje. Ze doen dat in dit geval in de vorm van een hanger. En dan kreeg ze het hele proces wel even mee. In een oere haast dan ook iets maken. En je is heel trots naar huis met een eigen kunstwerkje om mijn hals.